Nadenkend over het succes van de Antillen dachten wij, ja, nou kunnen wij wel weer uitbreiden vanaf Schiphol, maar misschien is het interessant om wat verder te kijken. En dan is binnen Nederland Eindhoven Airport ligt in een gebied met een behoorlijk aantal potentiële klanten. En het leek ons interessant om dat eens te proberen. Wat is uw markt in dit geval? Ja, wat is onze markt? Kijk, als het ons lukt om 7 vluchten per week vanuit Schiphol te vullen, dus dan praten we over iets van 2000 passagiers, dan blijft het opmerkelijk dat de Antillen vanuit België en Duitsland relatief weinig passagiers trekken. En het lijkt ons dat het er ook een prachtige bestemming is vanuit die landen. Nou is het voor ons een erg grote stap om direct te gaan vliegen vanuit bijvoorbeeld Brussel of Düsseldorf, zoals Air Berlin doet. En dan is Eindhoven een mooie tussenstap. En daarmee hopen wij ongeveer 50% Nederlandse passagiers aan boord te krijgen, 25% Belgische en 25% Duits. Voordat u nou tot een dergelijk besluit kwam, heeft u dan eerst misschien nog contact gehad met de Curaçaose toeristenindustrie? Het besluit is, ik wil niet zeggen impulsief genomen, maar wel, we hadden weinig tijd ervoor nodig. Het idee werd op een gegeven moment geopperd en eigenlijk vond heel het bedrijf het wel een goed idee. Uiteraard hebben we daarna ook contact gehad met Eindhoven Airport, met de toeristische organisaties op de Antillen. We hadden redelijk snel een goed gevoel bij dit besluit. Bestemmingen zijn Curaçao en Aruba. Correct. Is het eerst Curaçao of eerst Aruba? We gaan 2 keer per dag vliegen. Ja? Twee keer per week? Vluchten, ja, 2 keer in de week. Oké. En de route? Eén van de 2 vluchten volgt de route Eindhoven, Curaçao, Aruba. En de tweede vlucht doet het andersom. Dus het wordt Eindhoven, Aruba, Curaçao. Gaat het dan om extra vluchten of schrapt u vluchten vanaf Schiphol? In zoverre om extra vluchten dat wij year-round vliegen wij 7 vluchten per week vanaf Schiphol. Af en toe maken we daar een 8e vlucht bij. Wat wij nu gaan doen is, we handhaven de 7 vluchten per week vanaf Schiphol en zetten deze 2 erbij. Dus dan komen we gedurende het hele jaar op 9 vluchten per week uit. Met ingang van wanneer? We hadden graag aanstaande zomer begonnen, maar dat lukte niet op Eindhoven, want de airport is vol. En daarom beginnen wij vanaf 1 november. Het prijskaartje, is dat een beetje gelijk aan dat van Schiphol Hato Airport? Ja, als we alle kosten bij elkaar optellen en uiteraard zit er in de ene kostenpost een verschil ten opzichte van Schiphol, soms positief, soms negatief, maar grosso modo is het kostenniveau vergelijkbaar en daarom is ook de intentie om het prijsniveau vergelijkbaar te houden met wat men gewend is van ons op Schiphol.